Op 1 september is meteorologisch gezien de herfst van start gegaan. En dat betekent dat dit de eerste 30-daagse weersverwachting is die zich volledig in die meteorologische herfst gaat afspelen. Maar dat zomerse weertype had daar eigenlijk vrijwel geen boodschap aan. En het is nog volop nazomeren geblazen in ons land. Maar vanwege die droogte is wat neerslag wel wenselijk. We zien het hier ook op deze foto in de buurt van de IJssel. Lage waterstanden, drooggevallen uiterwaarden en ook het geel verkleurde gras geeft wel aan dat een beetje regen echt wel wenselijk gaat worden zo langzamerhand. Dat hoge drukgebied wat de afgelopen tijd verantwoordelijk is geweest voor dat rustige zomerweer, die gaat volgende week een beetje aan de wandel. We hebben het over de periode van 5 tot en met 12 september. En dan komt dat hoge drukgebied in de buurt van IJsland uit. Ongeveer in die regio. Deze kaarten zijn natuurlijk nog geen garantie dat daar daadwerkelijk een hoge drukgebied voorkomt. Maar het geeft wel aan waar een voorkeurspositie is voor hoge of lage druk om tot ontwikkeling te komen. Bij ons in de buurt juist meer lage drukinvloeden en ook wel een significante afwijking beneden het gemiddelde. 10 tot 20 hectopascal onder het gemiddelde qua luchtdruk. En momenteel ligt er ook al een lage drukgebied in de buurt van Ierland. Die tolt daar ook al een tijdje rond, beweegt zich af en toe ook weer wat meer het westen de oceaan op. En daardoor heeft het wel af en toe wat karakteristieken van een retrograad lage drukgebied. Dat is een lage drukgebied die zich juist wat meer van oost naar west verplaatst in plaats van het gebruikelijke west naar oost. En een kenmerk daarvan is dat het vaak voor de weermodellen heel moeilijk is om een inschatting te maken hoe zo'n lage drukgebied zich gaat ontwikkelen. Ook volgende week dus nog aanwijzingen voor lage drukinvloeden in onze omgeving. En wat ook nog meespeelt is dat het Atlantisch orkaanseizoen van start is gegaan. Momenteel ligt boven het noordelijke deel van de Atlantische Oceaan. Daar komt orkaan Danielle geleidelijk aan. Dat is de tweede orkaan op de namenlijst. En dat gaat ook in onze omgeving nog wel wat onzekerheid in de weersverwachting met zich meebrengen. Nou, dan maak ik even de overgang naar de neerslagverwachting. Want door die lage drukinvloeden in onze omgeving ziet het weerbeeld er volgende week ook wat natter uit dan gemiddeld. We zien hier in de kaart 10 tot 30 millimeter meer dan gemiddeld. En wat ook opvallend is in deze weerkaart vergeleken met de kaart die ik net liet zien, is dat het neerslagsignaal ook goed te linken is aan de luchtdrukverdeling. We zien juist in het gebied waar een overwegend hoge luchtdruk wordt berekend, daar blijft het droger dan gemiddeld. En waar de luchtdruk wat lager uitvalt, is het juist wat natter dan gemiddeld. En in het zuiden van Europa, daar keert een droger weertype dan weer wat meer terug. Blijft het op de lange termijn dan ook wisselvallig? Dan pak ik even de weerpluim erbij. Dan kijken we 15 dagen vooruit. En dan is volgende week ook wel dat wisselvallige piekje te zien met een toename aan de neerslagkans. Maar op de langere termijn lijkt dat toch ook wel weer een beetje af te zwakken. Nou, wat zegt de weerkaart van het Europese weermodel ervan? Dan hebben we het inmiddels over 12 tot 19 september. Bevinden we ons echt midden in de septembermaand. Het signaal neemt wel iets af, maar we zien nog steeds wel die band met de groene kleuren zich uitstrekken over het westen naar het oosten van Europa met een afwijking van 0 tot 10 millimeter boven het gemiddelde. Dus het wordt wel iets minder nat, maar dat signaal houdt toch wel een beetje stand. En de luchtdruk daarbij, ook daar zwakt het signaal wel wat af, maar we zien hier nog wel blauwe kleuren in de kaart. De afwijking is dan zo'n 0 tot 5 hectopascal beneden het gemiddelde, maar dat is toch niet meer echt een significante afwijking te noemen. Zeker niet als we het vergelijken met die luchtdrukverdeling tijdens de eerste week van deze 30-daagse. Nou, welke temperatuur kunnen we daarbij dan verwachten? De afgelopen tijd was het natuurlijk heel erg warm met bovengemiddelde temperaturen. Ik heb hier de kaart erbij gepakt voor 3 oktober. Tot en met 10 oktober zitten we echt aan het einde van die 30-daagse periode. En in september komt de temperatuur zo tussen de 18 en
21 graden uit, gemiddeld over ons land. Maar in oktober zien we dat die afwijking ook nog boven gemiddeld is. En eigenlijk de hele septembermaand kleurt de kaart van het Europese weermodel iets warmer dan gemiddeld. En dat valt ook weer te linken aan die orkanen, die ex-orkanen die mogelijk via de Atlantische Oceaan het westen van Europa bereiken. Die brengen natuurlijk heel veel vocht en ook heel veel warme lucht met zich mee. En dat kan ervoor zorgen dat het bij ons nog wel eens een tijd zachter dan gemiddeld kan blijven, zeker als zo'n orkaan steeds dichterbij komt. Nog even samenvattend, tijdens die eerste helft van de 30-daagse is het dus vrij wisselvallig. Grote kans op lage drukgebieden bij ons in de buurt. Wel de nodige onzekerheid in de verwachting, dus door die mogelijke ex-orkanen en tropische stormen. Maar de temperatuur blijft de komende tijd vrij hoog met bovengemiddelde waarden.